Well, chiptune music is a little bit different for everyone, but for me it's taking a device such as this and overcoming the limitations of only having 3 channels of notes and a noisy channel to play with as well, and seeing how much you can push out of a device like this. EINDBAAS is een collectiefje ondertussen van mensen die chiptune muziek maken of daarbij betrokken zijn op verschillende manieren. En het is ontstaan vanuit eigenlijk mijn passie voor de muziek. En ik ben een aantal jaren geleden naar Utrecht verhuisd. Daarvoor had ik al eerder avondjes georganiseerd, kleinschalig, met chiptune muziek, artiesten. En uiteindelijk ben ik dat hier in Utrecht gaan doen omdat het gewoon weer begon te kriebelen. En er gebeurde eigenlijk heel weinig in Nederland op dat gebied. En ik wilde heel graag die artiesten een podium geven en dat ook live zien en meemaken. Well, it's really the challenge of taking a machine and seeing how far you can push it, especially when you're writing something like dance music. These machines weren't really designed for creating that kind of music. And I think it's fun taking a machine to a place where the people who invented the machines never would expect you to have taken it. Het is, de chiptune scene is wel gewoon heel breed. Hè? Je hebt gewoon heel veel, het is niet per se een bepaald instrument, maar het is gewoon een stroming. En het is gewoon alles wat gemaakt wordt met oude spelcomputerchips valt onder chiptunes of chip music. Dus je hebt Game Boys, Amiga's wordt heel veel gebruikt. Oude Atari's, Atari 2600's, Atari ST's, maar ook nieuwere dingen. Piggy Tracker voor de PlayStation Portable wordt bijvoorbeeld ook gebruikt. Dus het is gewoon van alles. Wat sowieso het ding is van chiptune. Chiptune is niet een genre, het is een sound, het is een stijl, het is een vibe die je geeft. Je hoort binnen de chiptune scene dubstep, je hoort drum and bass, je hoort house, je hoort van alles. Dus chiptune is niet gelijk een beperking van je moet deze structuur in je muziek hebben. Het is, ga je gang, dit zijn je restricties. En de laatste tijd vooral zijn er ook mensen die bijvoorbeeld plugins gebruiken op hedendaagse gewoon computers, moderne computers en moderne software gebruiken. En daar komen ze ook mee weg. En het klinkt eigenlijk gewoon fucking vet. Het gaat een beetje richting de Daft Punk sound en daar is eigenlijk helemaal niks mis mee. Dus ik zou zeggen, zolang het op een gameconsole gemaakt is, dan is het vet. Maar als je het om weet over op een moderne PC, is het ook goed. Het is rauw en het is puur. En vooral dat pure, dat spreekt me aan. Zoals melodieën en zo, dat brengt het op een meest pure uit zonder zang en lalala, tralala. Het kan wel, daar niet van, maar het gaat vooral mij om het pure melodie. En het is zo basic als hel en dat vind ik gewoon fantastisch. Well, I guess it all starts off when you've got a computer like a Commodore 64 and you've got BASIC where you can make your own games and you want to start adding sound. And so you start adding, you know, some simple bleeps and bloops and sounds, and then you start hearing other games and there's all these complicated sounds. Like, well, how do I make those sounds? And it's the quest to really add that, you know, layer for your little programs that started me off. But then, of course, I realized, why don't I make full tracks like this? Especially once I was older and, you know, became a bit more nostalgic about it. So. Ik ben ooit op Lowlands geweest, daar heb ik DJ Scotch zien optreden. Is een Japanse breakcore artist die alleen maar met Gameboys geluid maakt. Toen was ik al heel, zeg maar, gecharmeerd van die sound. Ja, jij ook, ik zie het aan je. Dat is alleen maar goed. Ja, nou ja, echt legendarisch, nog nooit zoiets gezien. Die sound sprak me heel erg aan. Ik maakte al dat, maar dan op een nep manier. Dus echt door middel van de software die iedereen gebruikt maakte. Toen dacht ik van ja, ik moet gewoon echt op die Gameboys geluid gaan maken om die soundchip te gaan triggeren. Dus daar heb ik echt een keuze gemaakt om dat ding aan te gaan sturen, zeg maar. Nou ja, ik ben al vanaf 1999 bezig met keygen en trainermuziek. Weet je wel, je krijgt als je illegale shit installeert. En inderdaad, hè, met het hele Pirate gebeuren nu. En je installeert weet ik veel, Photoshop of Winkelmanager of weet ik veel. Dan krijg je inderdaad een crack dingetje erbij. En de muziek die erbij zit, die wordt doorgaans gemaakt door lui zoals ik. Gewoon een nutteloze ICT'er uit Groningen, bijvoorbeeld. Okay, this is the Atari 2600. It was basically software that I developed for the 2600, so you could play tunes on it.
using all the memory just for the tune, no graphics, no editing. So the idea was that I wanted to be able to control it, and I needed a joystick and an EQ and a few other things. And rather than have it all sitting on a table, I just decided to put it in a guitar configuration. You know, it's just a bit of fun. It was born out of a few beers and a bit of woodwork. So you've got the delay pedal, the old trusty delay pedal that you can hold notes. Because it's the old version of the pedal, you can like hold things and go and things like that. So it's really just for fun, and it makes it a bit more interactive than just turning the power on and standing while it plays. Ja, het is gewoon live, wat ik al zei, het is maten aan en uitzetten. Maar er zijn ook wel echt gewoon gasten, net zoals Citrix, die vanavond optreedt. Ja, die gast is gewoon live, doet gewoon nog veel dingen met zijn shit. Maar het is voornamelijk gewoon, je hebt het thuis gemaakt. En live je bent eigenlijk gewoon een soort DJ. Daarom heb je ook 2 Gameboys en je DJ't van de ene Gameboy naar de andere Gameboy. In populaire muziek hoor je heel veel van dit soort geluidjes. Want je kan dit soort geluiden natuurlijk ook gewoon maken op een standaard synthesizer of in een muziekprogramma. Dus je merkt nu wel dat het gewoon heel veel wordt gebruikt in populaire muziek. Maar het is nooit dat dit heel... dit gaat natuurlijk nooit aanslaan. Well, this is the Game Boy I use for tonight. It's got my track I just wrote the last couple of days. So it's got 4 channels of sound, 2 pulse channels, 1 wave, and 1 noise channel. And I can usually fit about 6 or 7 songs on a cartridge. It's just it's in the back here. It's called LSDJ. It's got a little USB port on the top for saving your files and stuff. So the workflow is pretty fast. Just the same way you play a game. You only have to use 5 buttons, and it makes working very easy. Ja, het is heel erg trial and error. Het is echt super... er zit ook geen Ctrl-Z op. Dus als het fout gaat, gaat het ook fout. En het is heel frustrerend, want het is gewoon oude meuk. En als jij iets zit te maken en je doet zo, weet je wel, iemand komt binnen en zegt, hey, best kans dat hij uitvalt dat je al je werk kwijt bent. Je hebt 4 kanalen, je hebt 2 pulskanalen voor je geluidjes, een wave kanaal, dat is je synth, en je hebt een noise kanaal voor je percussie. En het is gewoon heel erg leuk om gewoon hier zoveel mogelijk uit te halen wat je eruit kan halen. Yeah, I've done 100 shows or more now, so really just... I played Blip Festival in New York, that was great. And I've met chiptune artists from all over the world, but I'm sure there's a few I haven't found yet. And it's taken me to Japan, it's taken me to New York, all over the States actually, all over Europe this year, right around Australia and New Zealand. So I feel very lucky that people have jumped on board and invited me to play at all these places. En het is voor mij ook een scene die ontzettend hecht is, maar wel wereldwijd, maar goed genetwerkt aan elkaar op internet elkaar weten vinden. Waar ik ondertussen een hele hoop vrienden binnen heb en het altijd gewoon toffe mensen zijn om mee rond te hangen, om samen zoiets neer te zetten en samen muziek te maken. Dus het is niet alleen de muziek, maar gewoon de hele scene, de do-it-yourself mentaliteit van nou, we bouwen zelf wel een feestje als niemand anders het doet. Eigenlijk is er niemand op die manier commercieel bezig. Het is gewoon allemaal voor de fun, het is allemaal voor de lol. Dat is Frans Fix, de organisator van dit feest. En mijn held. Hij is de organisator van dit feest en hij is mijn held in het leven. Daar loopt hij. En ik hou gewoon van die man. Ik zou zijn baby's willen hebben.